zijn we nu bij deel 2 van de uitleg van de tarot. Vanwege de kaarten even heel erg in het kort. Laten we beginnen met de grote arcana. Ik zal de grote arcana één voor één gaan behandelen. En waarschijnlijk doe ik het in 2 video's. En dan ga ik echt vertellen wat het per afbeelding inhoudt. Doe ik nu nog even niet, maar dat komt nog. Anders wordt het veel te veel informatie. Dus dat ga ik zeker doen. Ga ik zeker video's aan wijden. Nou, dan heb je natuurlijk deze, dus kleine arcana. En dan zou ik zeggen, de staven. Wat zijn de staven in het algemeen? Wat ik al zei, de staven staan voor vuur. Nou, creativiteit. Ik zal ze even bijpakken. Dus eigenlijk die hele reeks die bestaat voor creativiteit, ideeën en energie. Plezier in je leven. Ja, ontwikkeling van plannen en ideeën. Dus het gaat heel erg over plannen en ideeën. En het is nog niet concreet, dus het gaat echt over plannen maken en ideeën uitbroeden. Maar het is nog niet echt aan de orde, zeg maar. Het kan ook gaan over promotie. Dat is even in het kort gezegd waar de staven over gaan. Nou, dan de bokalen. Daarna zijn de bokalen aan de beurt. Waar gaan die over? Nou ja, dat is dus water. Ja, dat zie je hier ook al, water afgebeeld. Dan kan je het makkelijk aan onthouden. Innerlijke ontwikkeling, dus dan ben je al iets dieper aan het graven wat betreft je ontwikkeling en de dingen die je echt creatief wil doen. Gevoelens, verlangens, emoties, daar gaan die kaarten ook heel erg over. Gevoelig met wat er om je heen gebeurt. Wijzer worden, dus hierin word je wijzer met de bokalen. Inzicht in jezelf krijgen. Het is nog niet concreet, dus hetzelfde als met de staven is nog niet concreet, maar de plannen worden wel dieper uitgediept. Nou, daarna hebben we de zwaarden. Die staan voor lucht. De zwaarden staan voor lucht. Nou ja, dus hij staat ook wel in de lucht, zie je. Staat ook in de lucht, dus daar kan je het aan kennen. Communiceren, daar staat hij voor. Ook voor uitvechten, dat je iets hebt uit te vechten. Problematische sfeer, dus dat het niet lekker loopt, om het zo maar eens te zeggen. Het staat ook voor dat je je assertief op moet stellen. Kijk het op een objectieve manier. Hij staat voor kracht, dus deze serie staat voor kracht. Ingrijpende beslissingen. En hij staat voor in staat om je tegenstander in te schatten. Dus echt wel een doelkaart in plaats van een afwachtende kaart. Dus echt een doelkaart, een doelserie, om het zo maar te zeggen. Laatste, de munten. Waar staan die voor? Die staan voor praktisch aan het werk gaan, verantwoordelijkheid nemen, een binding met een taak of een persoon, waardering in de vorm van geld, ja, zeg een geldkaart, en zekerheid en veiligheid. En de munten, of pentagrammen, het is maar net wat jij wil. Ik hou het even op munten, dat vind ik wat makkelijker. Die staat voor aarde. Dat is in de reeks van de kleine arcana. Grote arcana, daar ga ik nog op door met een andere video. En dan hebben we natuurlijk de hofkaarten, dat zijn deze. Dus de pages of de schildknapen. Ik zeg gewoon schildknapen, vind ik wat makkelijker. Dat zijn ze. Horen ook bij de kleine arcana. En de pages, nou, voorbereidend werk. Dus van al deze kaarten geeft het zeg maar globaal aan voorbereidend werk. En dan heb je de ridders. Nou, die geven aan de slag gaan. Hup, move your ass, ga aan de slag. Serieuze zaken gaat het over. Het gaat ook over actief bezig zijn. Dus echt actief, echt bezig zijn. Actief aan de slag, maar dan vooral actief aan de slag met je plannen en dat soort dingen. Maar is in ieder geval actief. Elke kaart geeft activiteit aan, laat ik zo zeggen.
Dan hebben we de koninginnen. Dat zijn deze 4. En globaal staan de koninginnen voor bewustwordingsproces, psychologische groei. De koninginnen staan voor bewustwordingsproces, psychologische groei of naar binnen gericht. Leren en ontdekken. Daar staan de koninginnen voor. En als laatste hebben we natuurlijk de koningen. De koning. Nou, dat zijn natuurlijk ook 4. Voor elke reeks 1. En die staan voor regeren, handelen. Het zijn autoriteiten. Je wordt gezien als je deze kaart trekt. Positieve kracht en je maakt indruk. Daar staan de hofkaarten van de koningen voor. Nou, dat is even kort uitgelegd hoe en wat. Ik ga natuurlijk door op de grote arcana en dan leg ik ze voor één uit wat het betekent. Even globaal ook met een paar steekwoorden. Dan hebben we de kleine arcana wat ik net zei. Dat ga ik ook allemaal 1 voor 1 behandelen. Ik zal met de kleine arcana zal ik 1 video ook per keer doen. Dus 1 video voor de staven, 1 tot en met 10. 1 video voor de bokalen, 1 tot en met 10. En een video voor de zwaarden. En ook een video voor de munten. Die doe ik ook apart. En dan ook met allemaal steekwoorden. En de hofkaarten heb ik nu globaal behandeld. En daar komen natuurlijk ook nog veel meer video's van over het geheel. En leggingen, readingen komen natuurlijk ook. Maar in ieder geval wilde ik ook eerst beginnen met een beetje de kaarten 1 voor 1. Een beetje ontleden, een beetje uitleggen van hoe en wat. Nou, leuk dat je weer hebt gekeken en tot de volgende keer.